Ooit was hij 17, hield van een balletje trappen. Nu is het leven niet meer wat het ooit is geweest. Hij is nu 70, in het buikje van het beest. Zijn vrouw verlaat hem terug naar de zon waar de wortel leeft. Nog even terug naar 71. Rapaz Nabu die Ilie, onschuldig leventje. De slogan luidt: vecht voor het vaderland en zie de wereld. Onderweg naar de kolonist voor een beetje dinero. Blik op de horizon, sogno de vida miglior. Achter hem verdwijnt Santiago, kijk niet meer achterom. Farti sodari, chuba, lagrima takai. Na mininu na, amina brasa di mai. Maar ze is er niet meer. En daar ginds is het beter, fortunidad die ellende rapen. Hier zijn kansen verkeken. De pechvogel of de uitverkorene Terra Branco, comando preto, wordt uitgezonden. Na maanden training gestationeerd op een plek waar hij vandaan komt. Onbekend terrein, voel vertrouwd. Wellicht is dit wel waar hij echt vandaan komt. Echt, echt vandaan komt. Eeuwen geleden, nog voordat de missionaris kwam en zijn voorvaderen van zijn moeder aarde nam. Er voer oneindig veel vormen van heen gaan en weer wederkeren. En weer leven leren. Of weer leren leven. Ik heb hier en daar kwaad gedaan, of het me is vergeven. Morgen kans op schoon geweten, mogen we rispen. Deels nu por dwang om fuzzy mal van sobrevivi. Propaganda, dictatura, promesses di mundo livre. Ganda mentiras, nuages, sobala, granadas y minas. Potverman, hij was nog net geen tiener meer. En ooit was hij 17 en hield van een balletje trappen. Nu regent het munitie en lijven die zieloos neervallen. King Mostram is camino, longe di casa. Rode tranen voor gevallen kameraden. Een mensenleven was daar van minder waarde dan de prijs van de kogel is sneller dan het geluid ervan. De onmenselijkheid van hoopvolle, nobele, jonge mannen. 'S Nachts droomde ik van vlinders. Even was ik dan weer thuis. Overdag nam ik de benen als landmijnen of ging het zoveelste gevecht dat de mijne niet was aan. Geen medaille als bedankje. Na otro colonias, camarades y compatriates, luta para nos independencia. De martelaar stierf, y viveu para siempre. Ik ben nu 70 en soms sta ik nog oog in oog met hem. Hij, de vijand, zeiden ze. Een jonge, bange, maar boven alles zwarte man als ik. En ik ben er nog. En ondanks dat ik het daar trotseerde en dat ik je dit vertel, zeg ik je, iedere nacht dat ik die dag opnieuw herleef, sterft er weer een stukje van mezelf. Human.